De PC en het keertsen. Het raap juist er weer een soort reacties op in de social media. Gruste kritiek, het wie net spannend genoeg. Dus komt de roep om verhoring. Wij vregen twee zakkundigen, Tjalling van den Berg en Pieter Breuker. Mat het oors? Er zal in keertsen een behoorlijke vernijing komen moeten. Wie het saai? Och, het houdt net oer, maar om te zeggen dat verschrikkelijk mee wie het nee. Hoe mat het oors? Het keertsen moet een snellere sport worden, een kwartere in tijd, het moet attractiever worden. Dus er zitten volle momenten in. En de ontjouwing met het keertsen in zit, moet meer dan het keertsen alleen gebeuren. Is de keertswand nog wel van deze tijd? We moeten absoluut net de situatie weer hebben dat keertjes troslaan handen hebben. Dan los je misschien het ene probleem op en je creëert het oren. Want ik denk dat jou die nap er helemaal uithelling. Dat er in het speelbeeld net een heel soort verhoren zal. Is de PC nog wel een topsport-evenement? Nou, het bloot steen in de vorm van een reunie, een Frieske reunieverhaal. Maar dat is net de bedoeling alleen van een PC. Men wil ik spektakel hebben. Misschien moet ik wel maar minder betuurd aan, maar dat is een heilig huisje, dat snap ik wel. Maar heilige huisjes zijn er om intrapen te worden. De regels op het veld, maar het oors. Moet je de opslag net wat dichter bij het perk lezen, zodat de kongers op boetenslag lietser wordt. Dat is één ding. En een oorpunt is, op nota is het verplichten dat je een voor het meest en voor het best opslager hebben. Waarom liet je dat net helemaal vrij? Beide hebben likwijls een mooie dag gewoon, maar dezelfde reden geniet je van het winnende parcours. Ik kan enorm genieten van de professionele aanpak van het team van de Bos. Hoe die het keertsen ompakken, vind ik een geweldig voorbeeld van zat het moet. KNKB-voorzitter Wiggelen Cinema denkt dat de PC er net om ontkomen zal om maar de tijd mee te gaan. Maar vlugger? Nee, dat hoeft net, zo zei de voorzitter.